boys and girls. Yo, boys and girls. Yo, boys and girls. Yo, boys and girls. Yo, boys and girls. Mijn naam is Anton Dillon. Yo, boys and girls. Welkom bij alweer een nieuwe video. Mijn naam is Anton Dillon en vandaag hebben we een EAFC 24 video voor jullie klaarstaan. Dan heb ik een EAFC video. EAFC 24 video voor jullie klaarstaan. Hierin gaan wij dus ook de RTTK / pionierspakket van niveau 10 open doen. En gaan we ook heel wat leuke packs open doen. Ik heb door heel de week wat packs open gedaan. En ja, we gaan heel wat leuke packs open doen. En ja, wij zijn ook bezig met de evolutions van Bernardo Silva. Sterker worden nog steeds, zo noemt hij evolutions. Dus die evolutions zijn we ook bezig. Er is ook weer de daily login voor de feestdagen. Dus voor 25 december, Kerstmis, zoals jullie weten. Ga ik ook nog eventjes een opname doen in de avond. Als ik thuis kom van het kerstfeest bij mijn grootmoeder. Dus ja, dit is zo'n beetje ja, de EAFC video. We gaan hier ook nog de rewards op zondag open doen. Dus zeker niet gaan weglopen tot als wij de rewards hebben. En dan gaan we nu door naar de video. Let's fucking go. Oké, boys and girls. Dit is dus de eerste video terug. Eerste EAFC video nadat ik terug uit Leuven ben. Nadat ik terug opneem nadat ik uit Leuven ben. Oplaadpakket, 10 muntenpakket dus, ja. Dat is Deco, denk ik. Dat is inderdaad Deco, dat is een 33. Het decent en 2,83 en 80 en 10 muntenpakket. Not bad, I guess. Shell pakket is hier of een 30 muntenpakket is. Dat is er dus niet. Maar, boys and girls. Ik heb dus mijn hele team aangepast. Zoals jullie zien. Mijn hele team aangepast. Nog altijd Ederson in goal. Ik ben die al 112 wedstrijden aan het gebruiken. Dan Trent op rechtsback. Cannavaro op centerback. Samen met Ruben Diaz. Robertson op linksback. Iwobi op rechtsmidden. Maar ik heb gisteren, toen ik in Leuven was, heb ik op de Companion app nog een SBC zitten craften. En heb ik dus Thunderstruck Bernardo Silva gepakt. Ik denk wel dat hij drie van de vier volgende wedstrijden. Gaan winnen. Dan Xabi Alonso, Son, Messi. Nog altijd in mijn team. En dan Robbie Keane. Dan Little. Kim Little. Ik weet niet of die gaat upgraden. Ik hoop van wel. Dan Endler. Irene Paredes. Hernandez. Lewandowski. First owner, zoals jullie weten. Haaland ook first owner, zoals jullie weten. First owner untradable, zoals Haaland. En dan Smit. First owner untradable. En dan Cavalero. Koulibaly, first owner tradable. En Simakam, first owner untradable. Dan heb ik hier nog in de club wel wat zitten, geloof ik. Tegen gewone Bernard Silva en Kimmich. Madison nog in de club, Aouar nog in de club, Matic nog in de club. Pepe nog in de club, die ga ik verkopen als die duurder worden. Loftus-Cheek nog in de club. Diogo Jota, Bowen, Madison. Botman en dan allemaal 83's. Dus ja, ik heb wel wat in de club zitten. Maar nu ga ik dus 5 potjes spelen.
Want ik ken, dan heb ik 5 keer 80 plus. Allee, had ik nog één potje speel, geloof ik. Om te zien hoe of wat. Normaal gezien heb ik vandaag 250 XP. Ja, ik ga vandaag sowieso nog die dingen hebben. Die 5x80 plus. Misschien heb ik aan het einde van de week de RTTK Pioniers. En dan misschien ergens in de volgende video heb ik misschien wel de Hero Pack. Dus ja. Misschien heb je nog deze video, de Hero Pack. Misschien 300 XP. Dat zal eerder na 4 december zijn dat ik de Hero Pack kan hebben. Dus ja, we zullen wel zien. Let's go. Oké, boys and girls. Ik heb net 5 potjes gespeeld. En we hebben al deze rewards. Dus 2 player picks. Kramaric, let's go. En de volgende, is er een walkout in? Nee, maar wel goedste. Let's go. Hier hebben we dit ook 3 keer voltooid, oké. Straks hopelijk 4 keer voltooid. 20 voor 3, om 3 uur is er weer een nieuwe dingen. Dus een nieuw deel. Oké, neem mijn goudpakket, let's go. Zit erin. Ah, ik vind het wel. Man. Nou. Is het tradable? Ja, is het tradable. Ray. Oké, neem mijn goudpakket, let's go. Spans. Neem hem. Ik weet niet hoe dat is. Maar ik ga wel even. Ik ga wel even. Let's go. Neem een hardpakket, let's go. Ik denk dat ik een vijand al was. Voor wat van hier Haiti of zo. Ja, Haiti. Oké, okay, volgende. Ga de speelspakket, let's go. Ah, stem. Michel Marino. Oké, bussing. In Hamburger, ik zou de discard, jongen. Top card, chess pakket, let's go. Engels, spits. Nothing, spits. Ja, en Spitsen, en Vlahovic, en Otamendi. Ja, en Chiellini natuurlijk ook. LAFC. Oké. Is er een 10 minuten pakket nog uit? Nee. Die pakket heb ik ook nog niet. Ja, dat is al het zijn voor vandaag, denk ik. Allee. Het is vanavond nog de daily login, geloof ik. En hier. Dan kan ik nog eens 1000 XP bij krijgen. Maar je zit er bijna niveau 10.
Die moet ik dan deze avond kijken, die stream. Een uur kijken. Oké. Een uur kijken. FC Pro, Israël, geheime land. Ik weet niet wat dat in dat zal zijn. Ja, die moet ik straks nog eens voltooien. Donderdag heb je normaal gezien allemaal voltooid. Donderdagavond, dus ja. Dan Daily Login XP heb ik vanavond. Dan hebben we een zeldzame speelspakket. Dan hebben we een 100k pakket donderdag. Dus ja. Een 50k pakket hebben we ook. 50k pakket hebben we morgen, of vanavond hebben we eigenlijk al een 50k pakket, dus ja, let's go. Oké, boys en girls, twee keer de player pick, 1 van 3 zeldzame gespeeld, 75 plus. En hier krijgen we al berghuis. En Boanga. Dus heen. Ik moet dat nog 3 keer voltooien, dat is goed. We hebben 8 pakketten in de winkel. Ik heb die opgespaard. Oké, premium guard pakket, let's go. Chocowese. Oké, premium guard pakket, let's go. Portugal, spits. Oh, niet allemaal spits. Gonzalo Ramos. Ronaldo nog niet gepakt dit jaar. Messi ook niet natuurlijk. Premium guard pakket, let's go. Spaans goalkeeper. Let's go. Top card search pakket, let's go. Willy Orban. Willy Orban. Let's go. 5 keer 80 plus. Dat spam. Dank u. Een witte. Oké. 5 keer 83 plus. Engels. RBA. Echt niet of takken. Echt niet. Dat is een dubbele wildcard, nee zeker. Dat is geen dubbele wildcard. Oké. 2x84 plus. Portugal. TV. Ruben Dias. En dan moet ik weggooien omdat ik geen SBC wil doen.
50k pakket. Let's go. Oh. Hier is een nieuwe kaart. Team of the week. Let's go, een team of the week in de club. Boom. Een sociaal pakket, is er een 10 munten pakket? Nee. Let's go. Oké, boys and girls. 1 van 3 zeldzame spelers, 78 plus. En we krijgen Lamella. Let's go. Oké, boys and girls. De 7 weer een 2. En ja, let's go. We hebben de dialoog ingedaan. We hebben de dialoog ingedaan en nu is het een groot pakket, let's go. En dat is de Braziliaans dat we niet echt hebben. Dus de wind is een Alexander. Alexander. Let's go. Zeldzaam lijkt een spelerspakket. Dan spits. En Mbappé? Oh, geen Mbappé. Colomani. Altijd Colomani, nooit Mbappé. Zeldzaam spelerspakket, let's go. Ja, dat is ik dacht dat ik een Mbappé kreeg, maar ja, toch niet. 10 coins pakket, let's go. Dan het Spaans goalkeeper. Ja, dat is dit is Alex Ramiro. 24 levens, dat is shader. Dirty coins pakket, let's go. Shit pakken. Godverdomme. Klassieke pakketten. Voor 3 minuten wachten, jongen, voor een nieuw pakket. Godverdomme. Ik zie wat er is. Ik zie wat er is van player picks of zo. Ah oh, nee, joh. 83 x 10. We gaan die doen, 83 x 10. Team de week. Rijksmeren. Goalkeeper. Pickford. Lucas Vasquez. Goal.
Sherby. En Pau Torres, let's go. Hopla, die moet naar 3 keer. Naar 10 keer 33 plus, dat wil ik bedoelen. Oh, dan is een speciale kaart. Gaat verloren. Cancelo. Cancelo! Lekker. Lekker, Joao Cancelo. Twee team de week. Cancelo Pioneers, let's go. What the fuck, maat, echt. Hoeveel is hij nog? En 187k, jongen. Uwera, hoeveel zijn jij? 31. 31k ook. Wat een pack, Luc. Pick on Joao Cancelo, let's go. Oké, boys and girls, het is nu dus dinsdag 12:54 en goud pakket, let's go. We krijgen Portugees, goalkeeper. Die hebben we gekocht, lekker. En dan hebben we nog Jumbo Premium Goudpakket, let's go. Het is Uruguay, CV. Rulli, oké. Quad, zeg het eerder wel? Nee. Breeden, zeg het eerder wel? Ja. Let's go. Zo'n klant op mijn speelspakket, let's go. Dat is Engels, links midden. Ben je leider? Nee. Halten. Rashford of zo. Rashford. Oké. Nu. De gemengde campagnepakket. Wat 1 RTDK, Pioniers, Centurions of Triple Threat bedreiging. Triple Threat speler, eigenlijk 70 plus algemeen. Ik zeg hopelijk op een Mbappé. Het is Portugees, CV. Ruben Dias? Ruben Dias? Shit man! Ruben Dias! Let's go! Hoeveel is hij nog waard? Oh shit. Te weinig, godverdomme. Kut. Nieuw pakket, let's go! Dat, dat kan niet. Oh ja, dat is nog veel een non-rijer zeker. Tegen een non-rijer, godverdomme man. Een 10 munt pakket, let's go! Ares? Ares! Let's go! Walkout. Thank you. Dat is een walkout. Maris, lekker. Nu is het een keer Maris, pack. Dan Marcos Lent en David Kovic. Let's go! 1 muntenpakket, opie. Dat is een 30 muntenpakket. Nee. Volverdomme, we pakken Ruben Dias en Mahrez in dezelfde pack-opening. Volverdomme. Gaat hier Ruben Dias eraf en komt deze erop. Volverdomme. Ja, ik moet met Uruguayaanse spelers. 3 geplaatste schoten doen. Dus, voor degenen die al gekeken hebben naar die stream, het is Uruguay. Dus, Darwin Nunes.
zeiden ze direct van, speelt Darwin Nunes voor dat land? En dan zeiden ze van, ja. Dus dan heb ik Darwin Nunes gekocht. En dus ja, dat met Darwin Nunes en dat is doen. Dus ja. Darwin Nunes. Let's go. Darwin Nunes. Ik heb er 2.4k gekocht. Let's go. Let's fucking go. Oké, boys en girls. 85 plus. Player pick 1 van 3 zelfs Amgaard spelers. 85 plus. Let's go. I mean, Modric. It's not bad. Oké, boys en girls. Premium guard pocket. Let's go. Love it. Love the answer. Next video. All in all. Welcome. En dan 5 keer 80 plus nog wel gezien. 5 keer. Nee, 2 keer 82. Wauw. 2 keer 82. Engels. TV. Zo. Winter aan achter. Fernando, 82. Let's go. Yes, boys and girls. 1 van 3 zeldzame gastspelers. 2 keer de player pick. Dus ja, 75 plus. 1 keer Turan. Is kut eigenlijk. En hier krijgen we Grimaldo 84. What the fuck. Echt zo kut die packs. Echt. Dan gaan we nog eens zien wat voor packs dat we hier hebben. Prim guard pakket, let's go. En een draft token. Dat is wel goed. Heb ik nu 3 potjes gewonnen of 4? Want ik weet het nu niet. Heb je die? Ik zal de eerste pick al wat open gedaan hebben. Ik weet er allemaal niet meer, dus ja, let's go. Oké, boys en girls, we hebben nog weer wat packs klaar. Premium Gox pakket, let's go. En dat is Turks plus CWM. Dat is van de en die hebben we dubbel, dus ja, dan gaan we die gewoon discarden. Opgehouden speelste cat, let's go. En dan 5 keer 80 plus. Duits, niet achter. Algemeen. Oké, boys en girls, 83 plus, maal 10. Keuzegaard, lekker. Misschien dubbele bal gaan, dat krijg ik niet. Dan krijg ik nog wat. En weer dat krijg ik terug. Oeh. Dat is goed. Dat is een goede team. Dat is een goede pick. Oké, boys en girls. Terug in 33 multi 1. Let's go. Dat. TM. Ga je mee. Lekker. En wat zit erachter? Stones, Ford,
Royce, Haller, Kostic. Ja, dat is decent, decent. Oké, boys and girls. Jaaroverzicht speelskeuze. 84 plus. Wilson. Dan ben ik voor Wilson gegaan, let's go. Oké, boys and girls. Guardpakket, let's go. En dat is Japan, de center mid guys. I don't know wie dat is eigenlijk. Morita. Morita, Morita. Let's go. Oké. End op Electrum Stress Packet, let's go. Dat. Slechts midden. Ah nee, geen aandring. Ah nee. Lekker. Oké. 85 plus mal 2. Oké. Op lak. Op lak. Lekker, het is een dubbele bal gehad. Lekker, 88 op lak. En Ona Butler of zoiets. Oké, boys and girls, het is 1-7 op dinsdagavond. En oplaadpakket, T-muntpakket, dus ja, let's go, we gaan die openen. We krijgen eruit Spanjaard, Elvia. En Ferran Torres, en hier. Nee, toch niet, maar Mariona. Wauw. Dat is ook goed. Willock, zit je tradable? Nee, je zit untradable. Mag je verkocht worden? Mag je zelf verkocht worden? En 30 muntenpakket gaan we ook open doen. Daar zit in Spanje. Dat is linksachter. En Inter Miami, dat is Jordi Alba. En dat is een 83 credit. Heel goed eigenlijk. Krieger. Simon. Humor. Ja. D. Mewis, Ramsey, Malcolm. Mojica, Farias. En Bashirotto. Charlie proberen te recyclen. Wie was dat? Malcolm, Mojica, Farias, Bashirotto. Ik ga die proberen te recyclen in een Malcolm. Wie was er nog? Arias geloof ik. Zie je die niet staan precies. Arias, wat zit hij hier? Dat was een 79 reeds geloof ik. Ben dan niet verwend gaan. Wie was dan nog?
Meeuwis, nee. Ja. Moet nog eens gaan zien. Mojica. Farias. Bacirotto. Dat die zijn. Voilà. Voilà, die zijn gewisseld zo. Die zijn ingeleverd in SBC, die heb ik terug. En nu twee keer 80 plus, let's go. Braziliaan. Ja. Dat is niet meer. Oh. Maar jij gaat gewoon gequickshot worden, zijn out of itch. Let's go. Boys, always do your preview picks because I just picked Lukaku. Oh my god, just always pick your preview. Always do your preview picks. Godverdomme wat. Nu wil ik een pakket kopen. Always do your preview picks. Jeze man, echt Lukaku gepakt. Godverdomme. Always do your preview picks, boys. Always. What we're doing or not. Hey, always do your preview picks. Godverdomme. Is er nu ook nog wel een kaart? Dat kan ik niet. Nee. Wow. Always do your preview picks, boys. Echt, always. Oké, okay, boys en girls. 1 van 3 zeldzame gouden spelers. 75 plus. Let's go. We krijgen Leroux. Die ik ook uit de preview pick heb gehad. Tja, let's fucking go. Doei, shalas. Oké, okay, boys and girls. Het is 6:45 in de avond. Premium guard pakket, let's go. En joh, CM. En ik kan zo. Ik wil nog wel doen, of niet? Nee. Langstaan. Hey, what the fuck? Bakayoko. Hopla. Oké, premium guard pakket, let's go. Oké, Colombia, link back to SOP dan. Carrasco. Let's go. Oké. Card pakket, let's go. Engels, spits. England. England. Is Engels, spits, England. Let's go.
10 keer 80 plus. Nee. We doen nu zo'n speciale kaart. Dit ding weet je van. Nee toch? We gaan een 10 kopen. 85. Godverdomme. Nu pak ik weer een kaart. Godverdomme. Oké. 3 keer 84. Let's go. Weet naar de keer. Wie was dat? Oh, nee, toch niet. Met zijn wals, met zijn Catharina Markje. Ik is een moeilijke bak. Maar je bent moe, ik zie je. Want ik ga werken. Ja, let's go. Ja. Oké, boys en girls, het is donderdagochtend, 9:24 en ik heb 3 keer 83 plus, maar eerst een player pick van een van 3 zeldzame gastspelers, 75 plus. En we pikken Guardiol, Manchester City, kaartje van Kroatië, kan ook linksachter spelen. En die is van 2002. Guardiol is 3 jaar jonger dan mij. Oké. 3 zeldzame gadgetspelers pakket. 83 plus. Let's fucking go. Hopelijk pakken we een walkout. Weet je wel een walkout? Weet ik niet, denk ik niet. Dat is maar een 85. Dat is geen walkout. En we pakken Mikel Merino en Pero Magne, of zoiets, of Magnin, Magne, ja, een van de namen. Sheridan en Mikel Merino. Let's go! Het is vroeg in de ochtend. Ik ben nog niet zo lang wakker, maar ja, kijk. Let's go. Ik ben zo dadelijk terug. Oké, boys and girls, het is 9:39. Tijd voor nog 3 pakketjes te openen, dus ja, let's go, premium gaat pakket, let's go. We gaan erin zitten. Ja, het is Bailey, let's go. Bailey. Ja, dat is wel een beetje jammer. Yeah, Bailey, let's go. Brobby. Let's go. Brobby, gepakt. Let's go. Op gaan de speelspakket, let's go! Ik denk weer uit. Frans, rechts midden. Ik ben de naam vergeten. DRB. Dat is een kaart van 20 kaart, zo. Let's go. Oh, kaart van 4,3k. Oei. Bibo. Bibo. Let's go. En nu de volgende kaart. Topgouden speelspakket. Let's go. En we zitten in Nederland. CV. Hopman. Dat is ook dubbel waarschijnlijk. Ah nee, toch niet. Bibo. Bibo. Let's go. Fransie. Itakura Philips. Let's go. Oké, boys and girls. Let's go. Ik moet eerst die YouTube hier uitzetten normaal gezien. Ik ben YouTube aan het kijken. Ik ben de stream van Chef Erik aan het kijken. Godverdomme, man. En nou heb ik de Thunderstruck, dagelijkse duels, al heb ik allemaal voltooid, jongen. Ik zei toch, het is donderdag, 16:26. Ik heb alle dagelijkse, of alle dagelijkse.
Nu wel, Soltoid, dan hebben we twee player picks. 1 van 3 zeldzaam gouden spelers, 75 plus. We gaan een keer openen. Een keer Romagnoli eruit krijgen, godverdomme. En dan krijgen we nog misschien een wildcardje erbij ook, maar we krijgen Painsil. Het enige dat we nog niet hebben, dus we kiezen voor Painsil. Godverdomme. We hebben 6 packs, 6 packies. Leuk, leuk, leuk. Klinkt allemaal wel leuk. Premium Guard pakket. Let's go. Dat is collatie, denk ik. Ja, dat is collatie, denk ik. Dat is collatie. Dat is genoeg maar rijden. Dus ja. 84 reden. 84 reden collatie. Echt allemaal leuk. Leuk, leuk, leuk. En ja. ROC Lil. Echt wel een leuke ploeg, denk ik. Ik weet het niet, ik ben nog nooit geweest. Ik ben nog nooit gekeken. Premium Guard pakket, let's go. We willen zien wat erin zit. Ik denk dat een young cam van Ampoli. Ik ken die poes niet, Ampoli, wie is dat? Baldanzi, jongen. Echt, what the fuck? Ik ken die gaas niet. Echt, what the fuck? Ik ken die gaas niet. Echt, nee, jongen. En Harrison krijgt ook nog een dubbel in de pack. Die ga ik discarden, want we hebben die toch niet tenable. Ik ga die discarden. Premium Guard pakket, let's go. Dan krijgen we, ja, Skriniar uit, denk ik. Nee, Hanspoor. Godverdomme. Hanspoor. Ook een goede stand-effect. Van Feyenoord. Ik ben weer voor Ajax. Een Ajax supporter. Ja, jongen. Free switch goal pack of zoiets. Ja. Een free goal pack of zoiets. Een guard pack. Let's go. Een goal pack. En dan kijken we eruit op jou. CV. En dan van Bergamo, Atlanta. We kregen dat van Colooi. Godverdomme. Wat een kutspeler eigenlijk, maar ja. We kregen hem toch weer al, hè. Godverdomme. Dus dan gaan we die gewoon naar boven zwieren. Want die gaan we verkopen. Top harde spelerspakket. Er bevat 12 harde spelers van. 6 zeldzaam, waaronder 21 plus algemene zeldzame spelers garandeerd, jongen. Wat gaan we eruit krijgen? Ik weet het niet. We krijgen precies een RWA en een Japanese vrouw eruit, denk ik. Ja. Sugita, godverdomme. De Sugita. Ofana. Hebben we tradable? Nee, hebben we tradable? I do. Hebben we tradable Azari? Hebben we tradable? Todibo, hebben we tradable? Ogboe, hebben we tradable? Cruz, hebben we tradable? Nee. Dus jullie gaan we discarden. Want ik wil niet jullie in SBC'tje stoppen. Zeldzame spelerspakket is een 50k pakket. Met minimum 1 speler, 83 plus algemeen of hoger. Let's go. We krijgen nu Spaans. Centrumeer. Dat is ook. Dit doen we wel beter. Dit doen we wel beter. Wordt verdomen. Om hier te reden. Wordt verdomen. En Thomas Müller zit ook nog in de pack. Hebben we tradable Purse? Hebben we tradable Frankowski? Hebben we tradable Mujica? Hebben we tradable Dodo? Nee, jullie hebben niet tradable. Dus dan gaan we gewoon. Jullie discarden, hè. Een 100k pakket. En daar zit minstens 1 speler in met minimaal 84 plays of hoger. Als we daar aan. Is dit nou een Franse spits? Van alleen een petit, dat is een vrouw, denk ik. Dat is Le Sommet, dat is een 84 date. Ik hoop dat op Mbappé. Had ik wel wat cash in de klauw in mijn team. Maar nee. Ik pik Le Sommier, of zoiets, of Le Sommer, of Le Sommer. Wil ook zeggen, geen tradable. Noah Lang, denk dat hij wel tradable zit. Nee, Kosuno zit geen tradable. Ogboer ook niet tradable, want die heb ik net gepakt. Of verdomme. Wat een kutpacks eigenlijk, maar ja. Ik moet ermee doorgaan, hè, allee, ja. Liever kut packs. Liever kut packs dan packs in de kut. Dus ik zeg dat maar, hé, joh. Echt, we moeten nog 1000.
XP hebben en we hebben een RTTK of Pionier speelspakket, let's go. Oké, boys en girls, het is 7 uur 's avonds op dit moment. Allee, het is zelfs 7 uur 25 's avonds. En we gaan eens zien of er nieuwe wekelijkse doelstellingen zijn. Ja, die zijn er zeker. Speelwedstrijd 0 van 8. Oké. Spelers aanbieden, spelers kopen, kunnen wij in principe nu al wel gaan doen. Dan gaan we gewoon naar transfermarkt. Is andere moe. Dan gaan we hier voor 200 munten een paar gaan kopen. Dan gaan we die terugverkopen voor 200 munten. En dan hebben we die ook verkocht en dan zitten we al aan 250 SP extra. Dus ja, let's go. Guys, ik weet niet wat er morgen gaat bijkomen. Moments kunnen we morgen in principe doen. Ik ben nu veel te moe om nog moments te gaan spelen. Dus ik ga dat morgen doen als ik terug tijd met mijn opleiding. Dus morgen gaan we moments spelen. Dus ja, let's fucking go. Oké, boys en girls. Het is 7 uur. En, 7 uur en 10. En er is een nieuwe promo uit Radioactive. We hebben hier al een player pick. 1 van 3 zeldzame gaan spelen, is 83 plus. Oké, ik ga mijn camera een beetje daar zetten. En daar zit in. Gaan we Jorginho gaan, Premier League, altijd veel meer waard. Dan La Liga en zo, dus. Oké, we hebben 2 pakketjes klaarstaan. Een 75 plus speler. Daar zit in. Aubameyang? Aubameyang, let's go. Aubameyang. Oké, Aubameyang is al binnen. En 3 keer 83 plus. Dat is 2 CV. Arsenal is dat walkout. Het zou wel een walkout zijn. Hier is geen walkout. Een 4-tank. Echt een walkout. Wat is het erachter? En Bok en Freigang. That's decent, you know. En dan hebben we nog. Hebben we nog iets anders van pakketjes? Nee. Klassieke pakketten kan ik ook pas binnen 23 minuten. Ontgrendelen en premium pakket. Eens kijken, wat zit er nog in? De dagelijkse duels. Met de ene wedstrijd spelen om een willekeurige hulp op het team. Wel in een willekeurige hulp het team spelen om een radioactief spelen, alleen spelen item verder te spelen. Oké. Dat is goed dat we dat weten. En dan kunnen we. Hoeveel keer moeten wij dat doen? 25 keer, dat is tot 25 december dus. Hé, hey, dat is ziek, dat is ziek. Tot 25 december, what the fuck. Oké. Dan gaan we dat doen, hè. Let's go. Let's fucking go. Let's go, we gaan het adventskalender spelen, dus ja, let's fucking go. Shoo! Oké, boys en girls, we hebben het precies wel voltooid. De dagelijkse duels, oké. Radioactief lane spelerpakket. Die wat we daarna voltooid hebben, misschien. Precies nog niks anders. En wel hier, 5 assists.
Hopla, die hebben we ook bijna die vier keer. Hopla. Wat gaan we eerst over doen? De eerste twee keer 81 plus. Oh, Argentijn, CM. Ik doe wat McAllister. Nee, bedoel, die mogen weg. Oké. Een triodactive flames met dat pakket. Vela. Oeh, dat is wel ziek. Dat is wel ziek, ziek, ziek. Dan gaan we Vela in het team zetten. Ga er twee keer mee spelen, zeker. Dus dan mag Iwobi. Even uit. Mag Vela er even in. Krijgt Messi, komt Messi op 2 te staan. Robertson is net geblesseerd geraakt in het vorige potje. Dus ja, let's go. Nu gaan we dus met Vela spelen. Hoeveel moet je daarvoor spelen? 2 keer. En krijg ik 2 keer 81 en 2 keer 82, oké. Oeh. Dat is zondag. Ja. Deur nummer 2, wat is dat? Oeh. Ja. Ja. Vindt er goed uit te zien. Ze willen echt allemaal goede packs krijgen. Dus ja, let's go. Oké, boys en girls. 5 keer 80 plus. Wat krijgen we eruit? Engels. Goalkeeper. Ben je nou uit? En nog een vrouw, I guess. Herbs. En. Ah joh, dubbele walkout. Lekker. Boom. Lekker. Dubbele balkaart gekregen. Zo. Oké, 2 keer 81 plus algemeen. Let's go. Dat is dat. Dat is linksachter. Dat is Bayern München. Dat is een vrouw, I guess. Ja, dat is Gwyn. Gwyn, I guess. Yes. Nee, Carlos. Oké, 2 keer 82 plus, let's go. Oh, zo'n kaart. Vela. Let's go, we pakken Vela. We hebben hem juist gebruikt en we pakken hem. Lekker. Let's go, we pakken Vela. Hey, we pakken Vela. Let's go. Let's go. We pakken radioactief Vela. Hey. En nu kunnen we ook nog een preview packje doen. Dat pakken we uit. Engels, Spits, Newcastle. Dat is Schipper. Dat is Wilson. Vela komt dan direct in mijn team. Hopla, Vela is in mijn team. Dat is gewoon 85 in mijn team, maar dat maakt niet uit. Want dan komt Messi op 2 chemistry in plaats van op 1, dus ja, let's fucking go. Oké, boys en girls. We hebben dus Roadje de Knockout Spionier speelspakket 34 plus ontgrendeld. We hebben nog ontgrendeld. De dagelijkse doelstellingen hebben we sowieso ontgrendeld. Um,
Dus Eric Bailly, daar hebben we ook 2x82. Oké, okay, boys and girls, het is zaterdag. Let's go. Ja. Eerst 2x82 plus. Gaan we beginnen. Ziet een Argentijnse centrale verdediger van Manchester United. Dat is Lisandro Martinez, geloof ik. 84 geleden. De naam is, ja, Lisandro Martinez. Let's go. En nu... RCTK pionierspelerspakket, let's go. Het is een pioniers, geloof ik. En die heb ik al. Die heb ik al. Fuck. Ja, dan moet ik die gaan discarden. Weet ik nog, moet ik die gaan discarden, let's go. Oké, boys and girls, het is 7 uur, dus we gaan... Ultimate Team in. We gaan de daily login doen. En we gaan heel goede shit krijgen normaal gezien. Dus ja, we gaan de daily login doen. Wat is er nog te doen vandaag voor mij? Ja, wat is er nog te doen voor mij vandaag? De dagelijkse duels is nog wel te doen voor mij. Daar krijgen we 500 XP bij. Dan zitten we morgen aan een 3x84 plus. Ik kan die ook nog openen tijdens de video. Dus dan gaan we dat gewoon doen, jongen. Nee, dat is het niet. Dat is een schuimder upgrade, is het. Moeten we gewoon even een bronscreen leveren. Dat is maar 200 coins dat we inleveren eigenlijk. Dus we gaan gewoon eventjes, ja. Die dagelijkse duels compleet maken. Oh, daar is actief. 1 keer 5 keer 80 plus, oké. Okay. 5 keer 80 plus, let's go. Kunnen we ook heel goede shit uit krijgen. Dat is namens 75 plus. Dit in Frans, CVM. Antal is zijn, dat weet ik niet, dat mijn vrouw. Zijn vrouw, dat is Jean-François. Jean-François. Ik ken die zelfs niet, maar ja, boeie. Jean-François, it is. 5 keer 80 plus, let's go. Dat is Engels, dat is een spits. Van Newcastle United, dat is Dalton, denk ik. Nee, Wilson. 82 it is. Let's go. Heb ik het tradable? Nee. Dan moet je gewoon discard worden, jongen. Let's go. Nu nog 2 potjes spelen. Let's go. Oh ja, wat ik vergeten was. We zijn dus Bernardo Silva aan het evolven naar een 90 kaart. Dus ja. Je moet nog 1 potje met hem spelen en dan hebben we de 90 kaart van Bernardo Silva. Tja, let's go. Oké, boys and girls. De evolutie van Bernardo Silva is klaar. Zo. Nu hebben we geëvolveerd Bernardo Silva. Let's go. Maar is hij beter als zijn gewone kaart? Ik denk het. Allee, als zijn special kaart? Ik denk het niet. Nee, zie je, die special kaart is beter in alle opzichten. Buiten passen en dribbelen. Ja, ik zet gewoon die gevolgde kaart erop. Doelstellingen hebben we zullen ook al iets voltooid hebben, denk ik. Let's go. We hebben een radioactief linksspelerspakket. Vela, let's go. Again, Vela.
Hebben we nog een brievenpakket, nog 39 minuten wachten. Gaan we nog een potje spelen. Dus ja, let's go. Oké, boys and girls. Twee zeldzame gouden spelerspakket. 78 plus algemeen, let's go. Zet het in. Ja, ik dacht maandag was maar een center forward. Mane is center forward, dat vergeet ik altijd. 2 keer 81 plus, let's go. Wales, center mid. Wildcard is niet, dat weet ik niet. Fishlock, dat is geen wildcard, dat is 34. En Locatelli in 82, let's go. En nu de volgende pack. 2 keer 82 plus. Let's go. Spaans, rechts midden. Easy Parazon. En Mario Hermoso. Hey, let's go. Er zijn geen special packs. Ik hoop dat wij morgen. Niet, maar ik hoop dat we morgen. Elite 3 rewards hebben. Want dat moet normaal gezien wel kunnen lukken. Want ik heb nu 29.000 punten. Dus dan krijgen we een mega pakket. Een premium gratis speelpakket. Een premium gratis pakket. 700 XP en 12k munten. Elite 2 is bijna niet haalbaar. Voor mij is Elite 1 eigenlijk het hoogst haalbare. Ik heb deze week heel veel gespeeld eigenlijk. Ik heb maar 1 potje of 2 potjes geskipt. En dan toch wel alle potjes gespeeld bijna. 31 van 32 potjes gespeeld. Dus dat ik 2 potjes geskipt heb. Dus 29 potjes op mijn kanaal. Op mijn account gespeeld. Dus ja. Wauw. Was echt een grove week. Was echt een zware week. Dan heb ik nog Shenzhen account ook opgespeeld. Dus ja. Ik heb heel wat potjes gespeeld deze week. Ik ben nu moe. Ik ga nu gaan slapen. Het is nu 7:30 op zaterdag. Ik ga rustig mijn bed in. Ik ga morgen om, ja, ik weet niet hoe laat. Ga ik nog de rewards open doen. Dus ja, let's go. Oké, boys en girls. Het is momenteel 12:37 op zondag 3 december. Deze video komt op 5 december online. Dus we hebben dus de Squad Battles Rewards voor deze week. Goud 1. En we hebben ook een nieuw niveau bereikt in het seizoen. We hebben niveau 15 bereikt, of niveau 12 bereikt in het seizoen. Dus wij krijgen 3 keer 34 plus, oké. We hebben nog 2750 XP hebben voor een 20 keer 83. Komt in de volgende EFC video van volgende week, denk ik. Wij moeten straks de adventskalender nog doen. Dat komt ook in de volgende video. Want deze video ga ik deze namiddag al editen. En deze avond start ik al met een nieuwe video op, voor jullie. Eerst gaan we het premium gouden speelspakket open doen. Dat is het in. Macedonië, Noord-Macedonië camp, Levante, dat weet ik niet wie dat is. Dat is Andonova. 81 traded. Eerste keer dat ik die pack, denk ik, in de game. En ja. Nu het mega pakket. Daar zit in Spaans, CAM, Barcelona. Dat is een vrouw, I guess. Claudia Pina. Dat is redelijk decent om te krijgen. Ferran Torres ook van Barcelona, dus ja. Ja. En die mag naar beneden, Marito. En nu hebben we nog de 3 keer 84 plus.
En daar zit één. Daar zit een moordertje in. Is een dubbele walkout. Ja, een dubbele walkout. En daar zit achter Ruben Diaz. En er zat ook nog een Eudegaard in. Oké. Naar Ruben Diaz gaan we wel iets gaan doen. Is er een icon pack of zo? Of zoals we zien, hero. Een hero pack. Een hero pack is er ook nog, dan doen we die, een hero player pick. We zouden dus ook de hero player pick aan doen. Ik hoop dat we hier uit een Ginola zo gaan krijgen. En nog een spits. En dan in de volgende. De volgende SBC moeten we dus Ruben Diaz in kwijt raken. Dus een CV moesten we. Ruben Diaz in leveren. Ik ga die ook eens in leveren. Ik kom misschien wel op een 85 uit, denk ik. Fishlock. Een andere centerback. Wie mag dat zijn? Romagnoli. Linksachter. Shaw. Links midden. Diaby. Spits. Gert Moreno, Cam, Eudegaard, Spits, Pajor, en rechts midden, Molina. Oké, nu hebben we die Ruben Diaz ook kwijtgeraakt. Hè. En hebben we nog een hero player pick. Rosicky of Kuit? Ik denk dat Rosicky meer gaat zijn. Per se. Veel Kuit of veel Rosicky. Maar allebei zijn L, geloof ik. Rosicky is 21,50 en Kuit is. Ja, we moeten voor Rosicky gaan. Want het is allebei een L. Oké, het is allebei een L. Maakt niet uit. We hebben toch wel een hero player pick gedaan. Maar we hebben een L uitgekregen. Klemtop elektrische servicepakket, let's go. Belgisch, spits. Lakoeken. Romelu, Lakoeken. Rozoski mag naar de transferlijst. En topgang zwartspakket, let's go. En daar zit in, Spaans, linksachter. Levante, dat is een vrouw, I guess, of een man. Een vrouw, Paula Thomas. Let's go. Let's go. En voor ik het vergeet, we gaan ook nog een brievenpakket doen. Let's go. En daar zit in, de Pools, goalkeeper. Van Bologna, daar weet ik niet wie dat is. Skorupski. Let's go. Nu naar de outro. En nu is het dus einde van de video. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Ik heb natuurlijk genoten van het maken van deze video. Want ik heb heel wat bijgeleerd bij pioniers. En ik heb heel wat pioniers gepakt. Ik geloof dat we zeker twee deze video gepakt hebben. Ja,
ook heel wat Black Friday dingen gepakt hebben. Dus ja, let's go. Wij gaan nu, wij gaan nu dus ook de video afsluiten. Ik hoop dat jullie genoten hebben van het kijken naar deze nieuwe video. En dan zie ik jullie graag terug bij een nieuwe video. En dat gaat vrijdag zijn. Waarschijnlijk een IFC video of een andere video. Ik weet nog niet wat voor video dat ik dan ga posten. Dus ja, let's fucking go. En ik zie jullie graag vrijdag bij de video. Let's fucking go. See you!